is een organisatie die zich bezighoudt met bedrijfsevenementen, bedrijfsuitjes, teamtrainingen en familieweekenden, onder andere. Daarnaast organiseren wij bruiloften, maar ook bedrijfsfeesten in combinatie met overnachtingen. Dus bij ons wordt heel veel maatwerk verzorgd. Downsight is een organisatie die veel op verschillende locaties werkt en telkens weer een stukje beleving meeneemt in het geheel. Natuurlijk ook het Zuid-Limburgse heuvellandschap, want daar zitten we natuurlijk middenin. En wat wij heel vaak roepen is ontdekken, beleven en genieten. En dat doen wij dus ook tijdens de activiteiten die wij doen. Van mooie rallies door de omgeving tot wijnproeverijen, maar ook de teambuilding activiteiten zoals teamopdrachten in het weiland met spelelementen, handboogschieten, nou, noem het maar op. Rallyrijden doen wij met name om de gasten en het stukje heuvelland te laten zien. Ondertussen doen ze proefspellen, komen ze op locaties waar ze eigenlijk nog nooit geweest zijn. Hebben we telkens weer opdrachten waarbij ze moeten samenwerken, waarbij ze iets proeven, waarbij ze iets ontdekken van een mooie locatie. En dat is eigenlijk een beetje wat wij doen. Daarnaast hebben wij Dutch Foodie. En met het Dutch Foodie concept zetten wij heel veel culinaire concepten neer. Culinaire concepten met een mobiele keuken die wij neerzetten midden in een wijngaard of midden in een boomgaard. Dan proberen wij producten uit de omgeving weer te gebruiken. En dan is live cooking heel belangrijk voor ons. Dat gebruiken wij. Aan de andere kant hebben we de bubbelrockdames die op een hele creatieve manier de gasten voorzien van een heerlijk drankje of het welkomstwoord doen. En dat in combinatie met allerlei extra elementen zoals een mobiele keuken, de barbecues, de bubbelrockdames en allerlei andere foodconcepten. Maar ook als ik wil gaan trouwen, stel, ik kan bij jullie aankloppen en jullie organiseren dat van A tot Z. Wat onze taak is bij een bruiloft is dat wij gasten graag ontvangen, uitleggen wie wij zijn, wat wij doen. Dan willen wij heel graag weten van de gasten wat hun beeld is van hoe de dag er zou moeten uitzien. En dan gaan wij op basis van puur maatwerk een concept neerzetten. Dus wat wij van u als klant willen weten of gast, wat is uw budget, wat zijn uw wensen en dan schrijven wij een compleet plan op de gehele dag. Dus ook voor een bruiloft absoluut moeten wij ons zijn.